Ik ben Jean-Pierre Lempereur. Ik ben bestuurslid van de middenstandvereniging Sluis. En tevens ben ik de uitbater van de schaatsbaan. En waar komt het idee vandaan om hier een ijsbaan te plaatsen? Nou ja, goed, alle grote steden hebben natuurlijk een schaatsbaan. In het verleden hebben wij een reuzenrad gehad. En we wilden nou ook iets nieuws. Dus na het grote succes van vorig jaar, dat we voor de eerste maal een schaatsbaan gehad hebben, doen we dit jaar dus voor de tweede maal een schaatsbaan. En loopt het goed? Is er veel belangstelling? Belangstelling is overweldigend. We hebben ongeveer een 450-tal leerlingen van de plaatselijke basisscholen mogen kunnen ontvangen. Dus het succes en ja, dan ook nog de toeristen natuurlijk en de passanten. En tot wanneer kan er geschaatst worden? Er kan geschaatst worden tot 8 januari, zondag 8 januari 2017. Van 's morgens tot 's avonds? We gaan open om 11 uur tot 9 uur 's avonds. Ik vind het leuk en het is ook wel dichtbij, omdat ik hier woon. En ja, ik vind het ook leuk dat het elk jaar weer is. Kom je hier vaak? Dit is mijn eerste keer, maar morgen ga ik weer. Met de Wie bent u? Ik ben Quinty en ja, ik vind het echt super leuk dat er een schaatsbaan in Sluis is. En het is makkelijk te bereiken, dus ja, het is gewoon leuk. Hoe zou je het vinden als de schaatsbaan zou verdwijnen? Ik zou dat dan niet leuk vinden, want dan kunnen we ook niet meer schaatsen. En dan moeten we misschien ook ergens anders naartoe. Ga jij wel eens ergens anders schaatsen? Ja, ik ben al een paar keer in Brugge geweest, maar ik vind het toch wel leuker hier zo. Het is ook, de sfeer is ook veel gezelliger hier. Woon je zelf in Sluis? Ja. Dus je kan hier naartoe wanneer je wil? Ja, eigenlijk wel ja.